Ik ben sinds kort bij M-Works in Enschede. En er wordt een heel album. Er zijn stukken zijn er nu al. Die heb ik gehoord, de demo's. Dat is echt zo mooi. Echt vanuit je hart ook. Echt volks. Het is nu nog dat hazes gebeuren eigenlijk. Dat zing ik nu nog eigenlijk. Maar er zijn nu stukken geschreven voor mij, eigenlijk voor Daantje. Met dezelfde insteek eigenlijk, vanuit je hart, met gevoel. Sharon van der Heijden kwam naar me toe. Die is wel bekend in de Nederlandse muziekwereld natuurlijk ook. En die zei, hij zei Daantje. Hij zei, normaal komen de artiesten naar mij toe. Hij zei, maar nu kom ik naar jou. Hij zegt, het is mijn wens om met jou een album op te nemen. En zo zijn we verder gaan zoeken met meerdere mensen om ons heen. En dan ben ik bij M-Works terechtgekomen, bij Maarten de Groot en Hans Lauw. En dat is helemaal top, helemaal geweldig. Ja, hoor. Ja. We hebben een streefdatum met mei, juni zo'n beetje. Dus ja, dan moeten we nog even een klein beetje aanpoten. Ja. Echt heel hard werken ook, moet ik zeggen. Maar het komt goed.